een hoop publiciteit over het vuil op het strand. En volgens mij kom jij niet zo vaak. Nee, ik kom nooit op het strand. Het is er veel te vuil. Ja? En het is niet jouw strand? Nee, het is mijn strand helemaal niet. Omdat het Noorderstrand is of omdat het gewoon strand is? Nee, omdat het strand in de zomer is. Oh ja, en dan? Nou, daar hou ik niet van. Ik hou niet van... Je houdt niet van mensen? Ik ben geen strandligger. Als ik op het strand kom, dan is het om te wandelen. En dat doe ik dan het liefst niet in de zomer. Nee. En ik hoorde je ook daarnet iets vertellen over werkelozen die dan lekker een dagje naar het strand zouden kunnen. Ja, als ze dan toch willen werken, maar niet in de kassen willen werken. Nou, misschien is het dan wel iets voor ze om een dagje naar het strand. Dat is wel een goed idee. Mee, prikstok mee. Ja, dat is ook zo. Maar Edwin IJsman, die liep daar met een stel vrijwilligers vrolijk te doen op het strand. Hij haalde ook de komkommertijd in de AD. En jij zegt? Mij verbaasde de publiciteit rondom de actie. Het was echt een idee van oké, we gaan dit met een paar mensen doen. Een beetje om een voorbeeld te geven en om mensen te inspireren. En eigenlijk verbaast het mij hoeveel nieuws. Ook vanwege het feit dat die schoonmaakploegen er al rijden met grote tractoren en zeven en zo. Ja, nou ja, ik noem ze Batman, Superman en Spiderman. Ja. Die 's nachts het werk doen van de mensen die gewoon hun eigen rotzooi niet op kunnen ruimen. Ja. Er blijft heel veel gewoon liggen. Ja. Ja, maar ik vind het een goede actie en ik vind ook dat dat altijd aandacht moet hebben. Ja. Overigens ben ik het met Akbar eens. Ik heb ook altijd gezegd van ik verdomme het om andermans rommel op te ruimen. Ja. Maar ik vind wel dat mensen op zijn minst gewoon hun eigen rotzooi opruimen. Ik ga ervan uit dat ze dat thuis ook doen. Precies. Misschien moeten we die werklozen maar een opleiding geven tot, stadswacht. Bekeuringen uitdelen aan mensen die hun rotzooi niet op laten. Ja, goed idee. Maar gelijk wel 100 koekmensen. Ja. Ik hoop dat ze het lezen. Ik hoop het ook. Dankjewel. Even mijn